De provincie komt met een nieuwe aanpak van de gorzenproblematiek. Trekworzen zullen de komende 2 winters in januari en februari maar reislitten worden. Daarna wordt die reisperiode mogelijk nog uitbreiden met november en december. Er komt wel meer rond om de pauwgors, de brandgans, te bejaaien, omdat dat aantal heel hard dreigt te groeien. Provinciale steden stemmen uit door de komst van 430 megawatt aan windenergie in de provincie en de bouw van een groot windmolenpark in de IJsselmar. In de provincie is een soort verzetje in de komst van de grote windmolenparken. Met name het park in de IJsselmar roept een soort weerstand op. Joen bepaalt de Rier van Zuidwest-Friesland dat er een toekomst is voor het zwembad in Bolzet. Het college wil het zwembad sluiten, want er is geen geld meer voor. De zwemmers uit Bolzet vielen haar benadeeld. Ze protesteren in de sluiting en hebben de stichting Ons Zwembad oprichten. Om er alles aan te doen om de dwarren open te houden. Joen en vannacht droeg mij opklarings. Het wordt 12 graden. Morgen een soort bewolking, maar kans op lichte reën. Het is dan 17 graden en de noordwestenwind is matig onkrachtig.